Heerenveen kwam dit weekend net in actie. Al pakte vriend van de show Hussein Ali wol zijn eerste prijs van dit seizoen. En Cambuur won zonder zijn internationals met 3-1 van de FC Den Bosch. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. 8 minuten spelen bij Cambuurtje en Den Bosch en de thuisploeg dringt on. Kijkt een goede kans, misschien al weer als Michael Breij. 5 spelen met Michael Breij naar Balk, dit moet hem wezen, dit is hem! 1-0 voor Cambuur, Remco Balk. Nou, dit is een lekker moment sinds om weer om te komen. De 2-0 leidt erin en waar is het? De connectie tussen Michael Breij en Remco Balk. Als de bal had, die levert hem Samarin bij Kostos. Maakt het Cambuur het hem zelfs moeilijk? Ja, het stiert 2 hier. Oh, Yannick van Os. Wat een flater van de Cambuurkeeper. Ja, het is weer zo hier. Er is weer een wedstrijd stillijn. Nick de Groot, kinderbal voorslingen, Zelale. De open peel. Balk betorpeneert, penalty. Is het 3-1? Het is 3-1. Milan Smit. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Andor Faber, Roelof de Vries en uw speciale gast, oud-Cambuur voetballer Geert Jelle de Vries. Mooi dat ze wist. Dankjewel. Ja, het klopt toch, oud-Cambuur voetballer? Ja, maar ik zie het meer, die speciale gast, dat vond ik wel bijzonder. Ja, toch? Ja. Bijzondere gast, maar ik. Lullig is. Nou? Het staat er elke week. Ja, dat is wel zo. Maak het net uit in de zit, Je maar. staat net ook bij Heerenveen voetballen, want waarom neemt dat dan net? Nee. Nou ja, dat is vooral in de jeugdvoetballen bij SC Heerenveen, toch? Nee. Ja, een peerwedstrijd in het eerste. Peerwedstrijd in het eerste. Oké, En, dus ja. spelen van Cambuur en Heerenveen, Geert Jelle de Vries. In de Nou, Toto dankjewel. spelen, Ja. die krijg ik nog. Mooi, dat is de best. Speciale gast. Speciale gast. Ja, speciale speciaal. Ja, toch? Speciaal. Geert Jelle, is Mark Vlekken nou echt zo volle beter als Andries Noppert? Nee, maar dit wie wel politiek. Dit wie politiek? Ja. Want, wat is de politiek die hierachter zit, achter deze keus van Koeman? Nou, als je iedere trainer die het wat bereikt heeft, dat ben altijd eigenwijs mensen. Oorskej dat ik net bereiken. Dat jij er een beetje bij. En Noppert die kwam uit de koker van Van Gaal. En Koeman die had dacht van, dat is hartstikke leuk, maar dat ging ik net van. Ik denk dat ze neer te naai weer om Noppert op te stellen. Want ik vond eigenlijk Noppert hier, wat er op het WK net net, hier het verzinnen om te keepen. Ja, maar goed. Dan... Ondanks dat er net helemaal lekker in vorm zit. Maar het hebben we bijlopen een paar keer, jongen. Die kwam elke keer, stond die er wel in. Dus ik vermoed gewoon dat ze neer te naai weer om te zeggen van nou, Van Gaal heeft dit betacht, is goed uitpakt. Nou neem ik dat horen. Hij kiest voor zijn eigen. Hij staat ik bewijs voor, want ja, we hadden natuurlijk de duistere deal. Ja, maar ik ben net zo is bang wel, voor ja, een... Wat was precies deze... Ja, ja, maar maar die- deeltjes van Hooijdonk en Ja. Stijn. Ja. Die zou ik iets wat hij net wie waard scoorde. Dus misschien was nou volgende week een excuus om Bidon Koeman hiervoor. Ja, ik denk dat er hier wel van wekken loopt dat ik dat zeg, ja. Denk ik. Ja. Maar goed, Roelof, mooi dat ik bist, jongen. dank je. Bist toch ergens herkend? Speciaal Ergens midden in de nacht bij een cafetaria op de Nee, foto ik ga bij een heel, wildvreemde kerel. Dat bent toch vaak die hichtepunt van het weekend. Geen anekdotes dit keer. Nee. Nee? Net herkend. Ja, wel herkend. Dat ja, wel herkend. Ja, maar het is net normaal, joh. Ik kijk in de supermarkt vorige week. In de supermarkt. Ja. En wat zijn ze? Hey Andor? Hij zei, hey, dat is die van de Sportcast. Ja. Wat zijn ze? T-shirt is weer strutsen, dus de verkering zal er wel onwijzen. Ja, precies. Het verkering, hè? Dat wist hè? Dat vind ik net. Nee? Bij deze. Dat is toch nooit. Maar en, goed nice, want ook bist nog Robert Murentjink aan. Ja. Zo het dan toch? Nee, want hij hier gewoon een weekend vrij. Wie een... even een oer naar Ljouwert om zijn oude club te zien. En had de eerste helft ook me net verzin naast Henk de Jong op de tribune zitten. Daarbij de man niet heel gezellig. En het zei wel wat dat hij er weer. Want nevens mij wie het dit weekend kermis merken in Volendam. Nou, dat is daar toch wel een ding. Ja. Maar hij wie in Ljouwert. Wist wat ik merken wie je? In Massum. Ja, in Massum. En Ja. daar wie Henk de Jong en daar wie je kijk. Ja, en dan is er een beunpunt. Ja, Weet je? zeker. Ja. Ja, ik vrees me wel eens af van hoe Jim Roen komen kennen van dit salaris. Maar goed, Wim Kieft wie er ek, wie wel grappig, want we moesten daar om 8 uur begonnen. We moesten daar eigenlijk om kwartier of zo aan wezen. En Kieft, ik heb die boeken wel lezen, die had altijd honger. Maar ik denk, misschien valt het wel mooi, maar nee. Hij heeft nou ook weer honger. Dus hij vreegde heel tijd om eten. Want ja, hij zei, ja, hij moest uit Haarlem komen. Hij ging eten horen. En hij is aan honger, jong. Op een gegeven moment krijgt hij een skaaltje, maar wel 24 van die bitterballen. Verbaat hij gelijk zijn tongen. En toen moesten we opkomen. En dat die me ook weer denken aan Danny Muller. Is dat met Danny Muller voetballen, toch? Jazeker.
Ja. Danny Muller wie een oud Cambuur middenvelder. Het bij Ajax voetballen en bij Barcelona nog in de jeugd. Ja. RKC. En wat Danny Muller, dan wil die in de zakenclub bij Cambuur. Dan stier hij daar steeds vlak bij die klap door, bij de keuken. En dan kwamen ze eens keer in het jaloer, dan kwamen ze ook met bitterballen. En met die schaal, dan pakte Danny Muller stiekem 12 van die bitterballen. En één die in de moelen. En die oren die bewaarde die. En als ze dan een jaloerlijke letter kwamen ze weer. Dan stier hij mij een groepje orenjongens die dit dan te praten. En dan pakte de één bitterbal van die schaal hoor. Maar die oren die wie intussen ook wollen, die er in één keer in de moelen. Dus die oren toch al even van, valt wel een beetje mooi. Maar dat wie wel een boef, hè, die Danny Muller. Ja, dat is een boef, ja. Ja, is er nog meer anekdotes die Danny Muller? Ja, die wel lang Ja, maar dat waar ik net al in te vertellen. Nee, nou ja, ach. Nee. We kunnen het wel een beetje censureren. Nee, maar dat wie echt een Amsterdamse skoffie, wie dat. En die moest wel van die horen. Ja, zoon van Benny Muller trouwens, ooit Ja. Ajaxiet. Ja. Maar betel het goed, dat soort joentjes? Ja, zeker. Ja? Ja, dan kiest inderdaad misschien een keer een trainingsjackje geven. Ja, want ik is het. Ja. Het is er, Want we vregen nog om Zit Ferry er de kriek Haan, bij? om Ferry de Haan over 7 nullen. Hoeveel nullen is dit dan? Nou, dat valt reuze mooi. Maar krijgt dat Hey, meer jongens. als Bas Nijhuis? En Die Wim wie er Kieft? ook nog, Bas Nijhuis. Die hield trouwens Henk een de dubbele Jong? boeking. Dat is wel grappig. Want die ziet eerst in Wergeer. En die moest er nou heel gauw naar Massum. Die hier gewoon een dubbele boeking. Maar goed, jongens, stellingen. Denk je we hinnen. De eerste is van Geert Jelle. Remco Balk is de beste speler van Cambuur. Dit weekend wel. Ja, maar Savisa. Nee. Nee. Oké. Dan gaan we naar Andor. Jan Sierksma van Bedaat is de kroonprins van het trainerschilde. Zeker. Zeker. Roelof, Sven van Beek maakt het zien rentree in Feyenoord. Nee. Nee. Dan gaan we naar Geert Jelle. Kees van Wonderen, Helle de Christ. Ja, Ja. maar... Maar, daar komt straks. Daar komt daar zo wel. mooi. Hier zit je, hè? Ja, Hier zit je. mooi. Roelof, Ja. Sjors Ulte, Helle de Christ. Ja. Ja, en de les is van Andor. Het is wel leuk om naar Cambuur te gaan. Ja. Goed zo, want laten we deze positie... Maar er was een T2 dat net leuk weer. Nou, Vorig jaar heeft een soort verlem, maar wie toch altijd wel goede sfeer. Ja, dat is ik zo. Alleen het voetbal wie natuurlijk vorig jaar in het tweede seizoenshelft net per se met de moeite weg om naar dat te gaan. En dat is nou wel weer de spelopvatting is er wat positiever om het samen te zitten. Maar ik hier altijd inderdaad wel, ja, ik vind mijn werk leuk, dus ik ga altijd maar willen. Het is altijd leuk Ja, om maar met nou, dat te gaan, Cambuur dan- wint, ja. 10 punten uit 4 spelen wedstrijden, ze staan tweede. En hoe ze in FC Den Bosch, want die wedstrijd begon, dat wie gewoon een puntje van de stoel. Ja, ik vond de eerste 24, 30 minuten echt leuk om naar te zien. Goed qua niveau, heeg druk zetten. De intenties van Cambuur, die wie duidelijk wat ze worden. Dus ik vond het wel heel vermakelijk. Ja, het wie vermakelijk, maar wat echt vermakelijk wie dit weekend, wat echt belangrijk wie, dat wie De Intercontinental Cup. de finale van de Vrootbeker. Ja, zeker. Ja, even uitlezen, want daar zit natuurlijk trainer Jan Sierksma van Bedaat. Maar even uitlezen, AZ onder een joggetje, die woon verliezen seizoen eigenlijk alle prijzen dit ze winnen koen. Het allerheegste, de UEFA Youth League. De Champions League voor jeugdploegen. Kijk eens aan. En Oude Weekend spelen datzelfde AZ onder de 20, de Vrootbeker in Buenos Aires, Argentinië. In het legendarische stadion La Bombonera. Roelof, Hesto de Wolles West? Ja, ik had dan net zo, ik wou net zo graag wat... Oh, is dat? Oh. Ja? Ik wou er net zo graag op pochen. Nee. Maar 18 juli ongeveer ben ik best bij Boca Juniors in de Pediente. 18 juli. En ik ga nog heel tijd dit deuntje, dalen Boca, ga ik nog altijd in mijn hollen. En Jan Sierksma mocht hij gewoon live van aarde, duk out. Jongens, waar jij Och, de shit. gast zat toch voort? Oh, Want ja. Jan Sierksma is nou onder de telefoon. Dag Jan. Oh, sorry Jan, sorry. Goedemiddag. Goeiemiddag. Nou, vertel het eens. Hoe wie het er in La Bombonera? Want Roelof is altijd laaiend enthousiast. Maar Dovi is daar nou gewoon live aanwezig. Ja, dat is een hele bijzondere ervaring, mag ik zeggen. Ja, we kennen natuurlijk dat stadion al wel van de historie. En wij mochten daar een wedstrijd spelen rond het weekend. Dus Ja, dat is een geweldige hele sfeer natuurlijk. Zo'n 30.000 man. Ja, dat wie een kokende massa. Want dat is eigenlijk net vergelijken met de stadions in Europa. En mijn assistent Ron Vlaar, die was direct bij. En die had natuurlijk op het WK spelen. En ik in de Premier League. En die zei ik Jimmy van, ik had dit nog nooit samen meemaken. Zo ongelooflijk volle lawaai. En ja, net één deel van het stadion, maar gewoon het hele stadion gaat tekeer. Ja, maar hoe is het dan wel minuten verstaanbaar, lang. meisje? Nou, moeilijk.
Het is zelfs zo dat de spelers onderling elkaar bijna haast niet konden jaren. Dus in het moment dat het even stil lag, bijvoorbeeld bij een overtreding of bij een wissel, dan koest ze nog contact met de jongens krijgen. Maar ja, verder eigenlijk net. Nee, ja, ik wil eigenlijk vreetje van, krijg je wel wat mooi van die sfeer, hè? Want je zit helemaal in die wedstrijd, maar ja, uiteraard krijg je wel wat mooi, want de koers dus helemaal net verstaan mooi. Ja, dat wie geen ontkomen. Het lawaai kwam van alle kanten en ja, heel indrukwekkend. Want zij zien wij natuurlijk al jaren nooit meemaken. En tegelijkertijd ben ik volle bak bezig met die wedstrijd. Om er alles aan te doen om het spel zo goed mogelijk te lezen. En en te zien bij de kansen lezen de bedreiging natuurlijk. Maar ja, dat wie al wat. Ja, is dat dan echt intimiderend? Dus in de zin van dat ze je muziekje, dat ze misschien de nacht van tevoren vuurwerk afstutsen hebben of op de busreizen naar Ta. Ik kan mezelf nog herinneren toen we de Wien dat we letter Australische toeristen kwamen en die zeiden, ja, wie ik fantastisch, wel echt geweldig om mij te maken, maar wij zien onder het uitvak en daar hien ze al je bekers maar pisoris in gegooid. Dus het wie wel echt zodanig dat ik wel eens dacht, nou, net alles is even leuk. De vraag is eigenlijk, hoe wie dat bij je? Pis hoe die hinnen kregen. Ja, nou, god. Nou, het is zo dat de organisatie had het wel heel goed regelen voor ons. We gingen continu eigenlijk de hele week politiebescherming. Maar de bussen waar we heen gingen waren we eigenlijk begeleid. En om het stadion in te komen, dus daar hebben wij net zoveel van mij gekregen. Rondom het stadion was natuurlijk wel echt heel veel commotie. Tijdens de wedstrijd, ja, toen gebeurde er wel van alles. Dus ja, munten gooien en spugen van boven naar beneden. Ja, dus dat gebeurt wel. En daar mag dan die voor afsluiten, want als die daar maar in ligt, dan is het net met de juiste dingen bij. Nee. En is dat slaggen? Ja, dat is wel slaggen. Wij hadden ons zo goed mogelijk proberen te presenteren. We hadden net het spelspelen in wat we wonnen. Maar voor ons wie 1-1 maximaal is in deze ploeg. En we hebben er echt wel vertrouwen in dat we die penaltyreeks winnen zoen. Alleen dat is helaas door de kant vallen. Nee, je hebt uiteindelijk verlend naar strafskoppen, maar hij naar ouderin, want natuurlijk ben je dan teleurgesteld en dan zit je in de catacomben of in de kleikamer ben je vreselijk teleurgesteld. Maar is het besef er wel dat je hem echt wat moois litten hebben, vooral vorig seizoen? Nou, het is op dit moment het is nog vrij vers. Hè? Dus ja, de teleurstelling die vielen we echt al jaren wel. En tegelijkertijd beseffen we echt wel, maar ik denk dat het echt wat mij de tijd nog wat meer komt, is dat we echt iets heel moois deel zetten. Want de Youth League winnen en ploegen als Real Madrid en Barcelona uitschakelen, ja, dat is natuurlijk net niks. En voetballen, Boca Juniors in zo'n stadion, zo'n entourage, is ook net niks. Maar ja, tegelijkertijd ben je sportman en de worst winnen. En dat is dus net vlaggen. En dat overheerst op dit moment nog. Ja, en dan staat voor de taskorgers en dan vreed werd het in FC Eindhoven. Ja, het contrast is wel grut, hè? Ja, maar ja, dat je er echt bij. Hè. Wij willen die spelers die in jonge AZ spelen en dus ook in de Youth League ploeg spelen, die willen we opleiden voor het eerste elftal. En die spelen je eigenlijk altijd ook Europees. En dat betekent dus ook dat mijn reizen is omgaan mast. Ja, dus dit is voor onze ploeg een hele goede week om die stap te zetten naar een full prof. Die dus ook op dit soort momenten goed zijn herstel pakt. En vervolgens dan mag de vrede inderdaad in Eindhoven weer staan. Voor die spelers wie het heel leerzaam, kan ik me voorstellen. Wat hast je nou echt van opstutsen, Jan? Is er iets wat eruit pikst? Nou ja, de hele campagne die zei me wel dat de manier waarop we werken bij AZ, dat gewoon een hele goede manier is. We werken natuurlijk met spelprincipes en we gaan een heel goed programma. En wat ik daaruit haal is dat als je steeds maar investeert in jeugdopleiding en echt een goede visie zeg maar, hanteert met goede mensen, ja, dan kiest je dus die meten met dit soort ploegen. En dan kun je dus prijzen winnen. En uiteindelijk kun je ook zo'n soort wedstrijden spelen als Oran Weekheid. Dus dat is eigenlijk die overtuiging. Dat mijn eigen jeugd die de regio ding van elkaar krijgen is. Ja, dat vind ik heel mooi. En natuurlijk, zulke entourages, oren speelstijlen, oren tactieken. Daarmee te maken krijgen als trainer. Ja, heel uitdagend. En dat neem ik natuurlijk ook maar in de rest van mijn carrière. Ja, maar je bent alweer thuis, hè? Je bent alweer in Nederland. Ja, ik ben correct in Haas, waarom? Oké, alweer in Haas. En de knop maar dan weer om, want Freetje in FC Eindhoven. Had nog iets mooi gekregen van Cambuur trouwens, het oude weekend? Ik geloof dat ze wonnen. Dat had ik wel begrepen. Maar ik had er eigenlijk niks van mij gekregen, want dat zit echt in een bubbel. Ja. En goed, we zijn van de morgen pas om 8 uur land.
En toen hebben we ook nog weer een herstelsessie die in en ontbeten bij de groep en afsluiten. Dus eigenlijk nou pas had ik het idee dat ik weer helemaal in de werkelijkheid ben. Maar ik jette wel dat ze wel hingen. Ja, en Remco Balk, wie de vierde man. Nou ja, goed. Jou die toch even mooi. Want die datum zit reed omcirkel in die agenda, toch? Ergens in december. Jong AZ Cambuur. Ja, ik kreeg toen het competitieschema bekend waren, worden dadelijk wat berichtjes van deze en gene om kaartjes te regelen. Van die wedstrijd inderdaad. Ja, maar daar word je bij wezen. Want het is snel uitverkocht, denk ik, daar bij Jong AZ. Nou, dat valt wel op mij. Hè. Oh, valt mij, oké. Ja, dat valt wel. Hey Jan, hartstikke bedankt. Dat is even aan de telefoon komen koerst. Ja, dank. Ja, dat zei Jan Stiersma, trainer van Jong AZ. Remco Balk, maar dan zou het aan het begin van de uitzending, Geert Jelle, van hij is net de beste speler van Cambuur. Nou, Maar waar is dan de beste? ja, misschien Vol van... woorden. Nee, misschien Van Kaam is in potentie wel, denk ik, de beste. Ja. Maar dat is... Cambuur is grillig, Cambuur is jong. En dat geldt voor de hele eerste divisie. Is dat. Dus de ene week zal die uitblinker wezen. En de andere week is dat weer een oor. Nou ja, op zich is dat alleen maar leuk. Maar ik denk net dat je bij Cambuur nog steeds kennen dat is de man. Nee, maar Cambuur voetballen eigenlijk zoals... Ja, een verpersoonlijking? Ja, ik moest even nooit denken. Een verpersoonlijking van de hele KKD. Ja, vind ik wel. Dat is een uitspiegeling. En hoeveel ploegen kennen en willen kampioen worden? Ik denk wel een stuk als 8. Ja, dat maakt het zo lastig om nou te peilen hoe goed Cambuur nou eigenlijk is. Want, Ja, dat want zou ik Kreens nog niet. is dan net zo volle. Je denkt van Willem II, leuke ploeg op papier. Nou, trainen er al uit. NAC Breda, denk ik altijd. Nou, stelt ik me net al de volle voor. Nou, Rode C is dan nou koprenner. Dat verwacht je dan misschien weer net helemaal. Nou, ja. En laten we Emmen- voorstellen qua programma. Het Cambuur natuurlijk het nog net heel dreig gewoon. Emmen is een Leicester instander, maar Jong Ajax thuis, Telstar uit, Helmond uit en Den Bosch thuis. Ja, Maar laten we vleurig uit aanzetten. Remco Balk, de gevierde man, 2 doelpunten. Hij wie in elk geval de man van de wedstrijd. ja. En Wie dat eigenlijk net brei? ja, Brei wie natuurlijk ook mij zien 2 assists, maar ja, Balk die versierde dan ook nog die strafskop. Dus nou ja, zien rol wie Grutter, zien impact wie Grutter, zien inbreng. En dan Wat heb ik je een zie heftige week achter de rug. Ja, een heftige week achter de reg. Cambuur trainde vreed Jedde en aan het eind van de training hier Remco Balk naar binnen. En achteraf jedden we van de trainer wat hij kijkt spelen. En dat kan ik wel vertellen, maar dat kan de trainer zelf ook. En natuurlijk. Ach ja, staat de Marien dan. Ik vind het ook heel knap hoe Remco dit gedaan vandaag heeft. Je hebt hem ook gesproken. Maar je na zo'n moeilijke week met zoveel emotie en gisteren zo'n heftige dag dit kan doen, petje af. Ja, hij ging er zelf niet heel uitgebreid op in. Kun jij iets meer vertellen? Ja, een overlijden. We kwamen terug van Helmond Sport en hij kwam bij ons met een overlijden in de familie. Heel erg jong, ziek geweest, snel overleden. Dan relativeer je ook heel snel zo'n Helmond Sport nederlaag, want dan ben je vol zagrijn en krijg je te horen dat zoiets ergs gebeurd is. Hij had gistermiddag de uitvaart, we hebben ook eerder getraind. Daarom weet iedereen het ook, want ja, de training werd vervroegd. Nou, je kan je allemaal voorstellen, als iemand jong overlijdt, hoe zo'n uitvaart dan nog emotioneler is dan het normaal al is. Dat je dan zo'n partij speelt waarin je zo belangrijk bent. Is als voetballer knap, maar als mens helemaal heel knap. Ja, complimenten voor Remco Balk van de trainer. En dat is ik terjochte toch? Ja, nou ja, wat je nou hier het Guillaume Sineef en die wie begint 30. Nou ja, dat heeft natuurlijk een enorme impact. En dat je dan iets meer als 24 uur aan letten, dit Sjen letten en sa speel je. Nou ja, dan vind ik dat wel respect. Ja, het is wel opvallend hè, Remco Balk. Want vorig jaar geen deuk in een pakje boter in de Eredivisie. Marinus Dijkhuizen had wel eens zijn van hij scoort zelfs net op de training. En nou is hij gewoon echt constant gevaarlijk. Maar in soort 3 ging het, Matthijs. Ja, dat is toch opvallend? Nee, het is een niveautje leger. Ja, Ja. ja, dat weet ik. Nou ja, en dus het is er zijn heel soort spelers die kennen in de eerste divisie het goed doen. En zodra die stap omheen is, daar is het voetbal is in de Eredivisie gewoon oors. Cambuur speelt het spelen ze tegen bij de goal. En ze krijgen kansen om uit te vallen. Dat wie vorig jaar volle moeilijker. Dus ik vind het net zo raar dat zulke jongens nou wedstrijden hebben dat ze uitblinken En kunnen. hetzelfde hield eigenlijk ook van een Milan Smit. Ja, nou ja, En dan 5 goals die maken, jongen, of die ja, jongen penalties, maar- is net een super voetballer, maar hij zit ze er wel in. Ja. Beetje van Hoordonk, hè? Ja. Nou ja, vooral penalties, toch? Maar ja, Ja. ik kies me beter in hebben die ze erin zit. Ja, tuurlijk. Vrij heel 3 keer maar. Ja, Ja, hoe zou het mij Ulrike gaan eigenlijk? Ik leeuw 4 van kon krijgen Ja, van Kroatië. Kroatië, Dus ja, die het net zo'n lekkere weekend. Maar Dus is ik het, bij is het, Letland scoort hij net.
Je wil een beste kans trouwens, zeg ik nog. 1 op 1 met de keeper, maar hij won er in het chippen, maar hij mist. Oké, stadion nu. Maar uiteindelijk vind ik het ik wel hoe dat nou gaat, hoe de KNVB maar de eerste divisie omgaat. Ik bedoel, de jong teams zitten bij. Nou, het een heel soort toestaan dat de competitievervalsing is, ja of nee. Maar kan u met gewoon voetballen en die missen treien internationals. Ja, Uiteindelijk, de Jong, Ulrikes. ja, maar waarom moet de eerste divisie wel trok in Nissan Weekend? De reservekeeper bedoelt misschien al gewoon. Ja, de Bodak. Ja. Bodak. Maar clubs die kennen zelfs bij de KNVB onjan als ze in interland weekend spelen willen. Dus daarom winnen al ronde weekend maar 4 wedstrijden. Omdat de orenclubs onjan wij willen dit weekend net spelen. En kan het dus zijn, nou, wij willen wel spelen. Kan u die toch, die jongens die er net binnen, die kennen wij wel missen? Nee, precies. Ja, Ulrike is waar, die kunnen we wel vervangen. Ja. Dus dat is de reden dat Cambuur wel spelen. En je hebt natuurlijk in zijn weekend iets meer exposure, want er is geen eredivisie, dus je weet de wedstrijd wordt live uitgestuurd. En Wat is de keuze van de club? Ja, club kan hoor, dat ze spelen willen. Oké. Ja. Wat vinden wij daarvan? Ja, nou ja, in dit geval vind ik het prima, want dan lees het bij de clubsdel. Alleen nog, die hele competitie is wel een beetje in waarde daalt, vind ik. Maar goed, dat Nee, maar ik komt- bedoel meer dat je dus, je weet dat de kans is dat je 12 spelers missen. Ja, En dan zit je toch, we gaan spelen. ja wat dat hoe Cambuur uit. Nou ja, Nou ja, die vinden dat ze dus een brede selectie hebben, dat ze kennen van wij gingen wel lekker voetbal. Ja, Doe beriepst het net. nou ja, ik denk dat de kans groot is dat je 2 internationals missen. Dat is ook zoiets. Nou, dus speel je even net. Ja, maar Welke je manier weet, dat los is er dan? je weet van tevoren natuurlijk net, Sanferde de Jong, dat lijn net in de lijn der verwachtings dat hij bij Oranje zit, Jong Oranje zit te zoeken. Ulrikes, die kun je wel redelijk intekenen. Op het moment dat je de dit... vervanger van Ryan Gravenberg. Ja, De vervanger van de middenvelder van Liverpool. van Liverpool, ja precies. Dat is toch bijzonder? Ja, dat is bijzonder. Ja, het ik nog spelen. Is ik nog invallen. Ja, Zet zien heb ik nog zien, ja. maken. Ja. Maar ja, ik snap het wel. Ja, op het moment dat je dit onja matte, dan weet je natuurlijk nog net kijkt welke internationals in de ploeg gaan. En dat je de inschatting maakt je van, nou, het zullen net zo volle wijze. Waarom kun je dan het spelen? Ja. Het probleem is wel, jongens, want we zijn natuurlijk euforisch, verneem ik wel om deze tafel, oer Cambuur. Maar het probleem is wel het aantal doelpunten. Jochen nou in totaal. Alleen nog Telstar en Jong Ajax nog het nog minder. Dan hebben we toen de nummer lijst en de nummer 1 lijst. Dit is schrikbarend. 4 wedstrijden. Maar... Ja, wel, maar uiteindelijk dan kennen we de wijsheid van een man erbij, Helly. Als je 1 meer maakt dan de tegenstander, Daar is hij. Dan win je. dan win je. Ja. En uiteindelijk voor het publiek is dat prima. Het is spektakel. Ja. Eerlijk is eerlijk, het is wel, Cambuur brengt wel amusement. Ja, nou, en dat is ook een van de dingen die het Etienne Reijnen en Charles Ultever ombrengen worden dit seizoen. En daar slag je zo onnota wel in. Maar Ja, toch is het net lekker dat je Boppie in mooi draaien willen, dat je als volle doelpunten krijgen hebben. In Den Bosch kreeg ik echt wel hele dikke kansen nog, hè? ja, Cambuur mocht van geluk spreken. Speel. Want we zullen misschien aanstaan wel hoe die fase gaan. Maar na de 2-1 wie Den Bosch echt de better. Wilst ik dat een ploeg van neer voelen. Ik voel ze echt stream in. Dus ja, Cambuur is nog net in staat om 90 minuten lang een wedstrijd uit te voetballen. En deer te maken. Die volwassenheid die zit net in deze groep. Nee, Nog. maar wat voor indruk maakt het de nieuwe doelman, Yannick van Os, ontnota op die? Nou, dat is nou net de stabiele keeper waarvan je hopen ging dat hij dat wezen zou. Cambuur had behoefte aan een stabiele keeper na vorig seizoen. Met João Virginia. En laten we er even wat bij pakken. Robin Is hij, Ruiter. is hij beter als Virginia? Is Yannick van Os beter als Virginia? Een Ja, beetje dat- appels en ja. peren, hè? Nee, ja of nee? Nee, we hebben geen Ja. stellingen. Laat Ja? je niet Dan zeg verleiden. ik wel ja. Ja. Dankjewel, Geert Jelle. Is hij beter als Robin Ruiter? Ja. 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 Is hij beter als Sonny Stevens? Maar nee. Nee. Maar nou is heel belangrijk. Is hij beter als Daan Reiziger? De reservedoelman. Weet ik net, want die heb ik in een trainingsjoen. Dus daar kan ik net op basis daarvan oordelen. Oké. Het viel heel goed trouwens, die training. Ja. Voor een keeper is het nog meer het verschil training-wedstrijd. Voor een keeper Ja. komt er volle meer stress bij in een wedstrijd dan op een training. Dus de kennen jongens op training heel goed wezen. Maar in een wedstrijd is dat toch oors. Dus zijn jongen die veel wedstrijd een keeper. Vlekken wie Ja. ik heel goed op de Ja, training. Vlekken levert die bal in. Yannick van Os levert die bal in. Ja, eigenlijk maar het best is wel toch geregeld wel om keeper heel te wezen. bijzonder voetbal Sint-Wurg, of net? Die opbouwen, kwart opbouwen in de eigen 16 meter. Ik vind het onbegrijpelijk. Zoveel risico wat ze nemen. Maar en- goed, toen stoot de kwartbroek nog gewoon hier. Dus dan weet gewoon een lange peer op Jan Bruin. Ja, Voetbal is wel evalueerd, hè? ja. Dan zou Wim er rond, denkst toch net dat ik om daar jou? En dan gingen we naar voren, ja. En dan probeer je daar van u ter weer in, maar de tweede bal probeer je te voetballen. Ja, Het is wel wat overzichtelijker. Doe wie het overzichtelijker. ja maar ik vind nou, zelfs op het niveau van het Nederlands elftal, we er een heel soort fouten maken. Dan denk ik van, ja, moet je dat willen? Want wat is het doel? Ja, eronder uit voetballen.
Ja, waarom? Dan sla je een linie oer en hij minder meestal van de tegenstander achter de bal. Dat is het idee. En dan kan in Nederland, dat is in Ierland natuurlijk echt super leeg. Die het eigenlijk in het eigen keepersgebied. Ja. En meestal word je dat 15 meter verderop. Ja, Ierland zet het zo heel druk. Weet je, als dat er net onder de voetballen kon. Nee, maar goed, dan moet je dat toch ik herkennen. Hè? Zeggen ze van, dit is te gevaarlijk, waardoor dit even Ja, net. nee, maar dat dienen ze net. Dat dienen ze net. Nee, dat dienen natuurlijk absoluut. Nee. Dan weet je speelt in Ierland. Je weet er een paar dingen. Je weet, ze knallen met 10 op. Ze zetten fot heel druk. Ze spelen fot in en je weet ik, die eerste 15 minuten, dan moet ze het eigenlijk pakken Ierland. Want dan weten ze dat ze fot spelen worden. Nou, en wat doen ze? Fot, 2-3 bal en die lever je. Ja, dat vond ik echt ongelooflijk. Ja, ik vond het onbegrijpelijk. Ja. Ja. Jongens, ik wil even weer om naar Cambuur. Oh. Met jullie goed vinden. toch? Een liedje stap. Van Oranje naar ja. Cambuur. Want het aantal doelpunten, is dat dan wel vooral Yannick van Os aan te rekenen? Of is dat te makkelijk? Nee, dat is te makkelijk. Hij had natuurlijk in die van Oranje Sneur had nog een doelpunt hoor. Ik weet net, net krijgt scherpje waar, maar dat hij direct net heel goed uitzegt. Dus hij is nog net wat we van hem verwachten. Maar De thuiswedstrijdje in Emmen, die hele huddebal, die 1-0 van Emmen in de kwarte hoek. ja. Maar hoe oud is Yannick van Os? Hij gaat al richting de 30. Iets jonger, denk ik. Maar Ja. hij dan, Hey, Google hij dan even. na zijn carrière sjuggen dan en hij voetbalt nou keeper bij Cambuur. Moet je dan verwachten dat zijn jongen de ploeg draagt? Ik denk dat dit zijn niveau is. Dat denk ik ook. En als er 2-23 is, dan zeg je van een keeper, nou ja, daar zit nog groei in. Er zit bij hem geen groei meer in. Hij is 26. Maar Cambuur, 26. oh, nou ja, dan zit er nog een beetje aan de goede kant van een keeper tenminste al. We zien ik bij Harm Cuperes bij wel, maar die zit op dit moment op Cuba als keeperstrainer van Suriname. Want die had eerst Grenada uitgehoord, nou moet hij op Cuba spelen, maar daar is de verbinding niet goed. Maar die had ik al een keer maar spitsen bij Van Os, en die had hem namelijk getraind bij Fortuna. En die wie echt laaiend enthousiast horen. Maar ik mat ze, als Harm Cuperes enthousiast is over een keeper, dan over het algemeen binnen ik wel goede keepers of goede keepers worden. Al eerst Eloy Rome had er bijvoorbeeld gewoon een goede keeper worden Andries uiteindelijk. En op het Nou ja, maar nog wel een peer, maar Cambuur die zit bovenaan in de eerste divisie. Die jongen die komt naar Cambuur. Cambuur heeft zijn werk ik wel goed in, dus die jongens zal echt wel goed keeper kennen. Ik denk Alleen dat hem zit, want je had eerst keeper was bij Fortuna maar vorig seizoen, na 4 wedstrijden is Ulte daar ontslaan. Toen is het Van Os op de bank kwam voor die Pandoer. Dus het is al heel lang dat hij een serie wedstrijden keept had. Dus ja, ik denk dat dit erbij jet. En dat je moet hem nou gewoon steen letten, je moet hem wedstrijd keeper letten en dan komt dat vanzelf. Zullen we even jaren? Nou, het onderwerp van gesprek. Yannick van Os. Ik heb het net ook in de kleedkamer gezegd. Dit mag mij niet overkomen. Maar dan heb ik ook mijn teamgenoten ervoor om dat zij mijn fout goed kunnen maken. Volgende wedstrijd of een andere wedstrijd, ja, dan moet ik daar weer voor hun staan als hun een fout maken. En dat is een beetje het leven van een keeper. Hebben wij in Leeuwarden de echte Yannick van Os al gezien? Nee, zeker niet. Zeker niet. Ik heb hem nog niet echt kunnen onderscheiden, denk ik. Vooral de vorige jaar aan de wedstrijden niet. Weinig te doen en toch wel een aantal tegengoals. Dus ja, nee, die hebben we nog niet gezien. Maar wat ik net ook in de kleedkamer zei, weet je, mijn momenten gaan komen. En dan ga ik er staan voor het team, voor de club. Maar wat ik net zei, de 3 punten zijn nu het belangrijkste. En gewoon op naar Willem II en deze lijn proberen door te zetten. Ik begreep trouwens dat Jos Ulte, die we ons nooit denken, hoe een tactische meester zet, zeg even naar de groen. Hij had die goal van Den Bosch helemaal net zien, toch? Nee, klopt. Ze winnen Oelissen van hem, had we wisselen of maar wat dwan. Dus je ziet inderdaad wat om te zien. En in hier jet die jonken van zijn assistenten alweer mensen die het vlokken. Dus hij shut op en in hier shut hij die bal er in de goal is. Dus hij had deze goal net zien. Maar dat is toch raar? Die trainer maar toch altijd gewoon naar het veld zien. Hoe kan dat nou? Ja, maar je kind toch eens een oren kant op zien. Nou, hij is toch trainer? Maar je dan denkt het maar eigen knipper. Ja, dat is een fractie van een seconde. Of zie je naar die trainer Maar van Den Bosch blijkbaar zit hij helemaal hurken. het wel op Ja, maar hij wie maar een tactisch plan bezig. Dus, dit is wel... Dat is toch logisch? Is dat logisch? Ja, tuurlijk. Hij hoeft net Kan hele wedstrijd te zien. Ik bedoel, hij ik vind je een vrij hij mild, moet jongens. denken hoe het moet en hij kon er op dat moment dan niks aan doen. Hij moet dan het veld in. Nee, dat klopt. En Dus- op dat moment wie er eigenlijk helemaal niks aan de hond van Cambuur. Maar deze Yannick van Os, ja, die helpt FC Den Bosch eigenlijk in de wedstrijd. Ja, zo weet ik echt. En we zeggen, kijk, die in de intro, of we jennen het schot van Zelalem op de peel. En dan wie nog een schot wat van Os redden, waarbij ik dacht, wie die bal net over de line. Dat wie echt een minnenfase van Cambuur. En toen kwam dat cadeautje, weet ik net dat het een cadeautje was, maar die penalty die kwam op een geweldig moment. Wie het Toen een weet ik penalty? Want ja, Remco Balk had er wel een beetje een handje van. Het zag er heel spectaculair uit.
Ik denk ik wel dat het hem zeer die. Want hij wie eigenlijk als een soort van Epke Zonderland. Hè, sprong hij er doorheen en hij staat Niet. toch niet. Cassina, Niet. Coleman, Gaylord 2. Ja, de Gaylord 2 combinatie. zeggen we nog voorbij komen. Ja. Maar wie het een penalty? Ik weet het net. Je kent hem Jan en je kent ze van die spelers zieken de keeper op. Maar Nederlands elftal exact hetzelfde. Hè? Ja. Ja. Ik bedoel, als hij wil, als het in het veld gebeurt, dan springt er hoe die voet heen van die keeper, Dumfries. En nou denkt er van ja, geen lezen. Maar Jos wordt scheidsrechters heel vaak maar een training van Balk toch denk van ja, het is wel Balk. Want hij kan gewoon vaak lezen. En dan, dus ja, soms kan het een echte training wezen. Maar ja, soms short ik net. En als je dan twijfelt, dan denk ik toch dat hij het nadeel van de... Voordeel van de twijfel. Ja, Weet hij ja, dan. Nee, maar in de eredivisie nadeel van kreeg twijfel. hij eigenlijk nooit een vrije trap. Hè. Hij weer maar een soort misbaar. En eigenlijk kreeg hij net een soort vrije trap mooi. Een niveau leger was het ook correct zo. Dus ja, nou ontpopt hij hem een beetje als de gevaarlijkste onvaller aan de kant van Cambuur. Nou krijgt hij wel heel vaak een vrije trap mooi. Maar dat is ook omdat wat Geert Jellekirk zei, omdat hij volle meer in die positie komt. Cambuur spelen voor het tweede seizoen zelf volle meer richting de eigen held. En ook komt hij volle meer in de buurt van een onvallende 16 meter gebied. En ja, dat Cambuur fjouwe penalty scheren had vanwege fjouwe hoe trainings op Remco Balk, dat zeiden we genoeg. Dat zei ik genoeg, ja. Hoe slim is het maar van de water trouwens? Mooi meidjes en echo, maar dat ziet er net goed uit. De Lieske is het. Ja. En wel sneu voor hemzelf. Ik had vorig seizoen een heel skop blesseerd West. En dit is Simmer echt tot traint om zo fit mogelijk... Toen je er geen lijst van de lies, toch? Of wel? Nee. En nou Die dan voert toch? ben ik bang dat er het hele hier eruit is. No. Ja, had je Links? zeggen hoe hij naar de kant sjouwt waard. Dat het zeggen net goed uit. Liesblessure is het meest vervelende voor een... Oké. Want dat komt heel gauw weer om. Als je een bal maar de binnenkant jouwen, al die kracht komt op een lies. En dat is... dan denk ik ben weer fit. En dan begin je weer te voetballen. En een week later ben je weer. Nop, Maar- niet hetzelfde. Hè? Ja, sorry, maar die kreeg er een matje erin, op of in. Hoe neem je dat? Ja, maar dan moet je dus wel opereren. Ik ben daar gewoon opereerd. Oké, ja. Dus ik ben een medisch specialist, maar op dit gebied heb Ja. ik ervaring. En nog even een anekdote. Ja. Oh, wel leuk. Daar ben ik gek op. Ja, Ja. dat- Ja, daar is de Roelof gek op. Nee, Adi in vlees zouden die meer anekdotes zou hij altijd. Meer In de anekdotes. vergadering zou hij dat altijd. Ik ben opereerd toen in Jerry Snits. Door dokter, of in Jerry Lout in het ziekenhuis. Door dokter Den Hollander. Onder lies. En wat ze dan doen is ze klieven de lies. Dus daar komen al je sneetjes in. Ja. En dat wordt dan groeit weer om en dan wordt het sterker van. En de buikwand wordt omklapt. Op die spier. En daardoor ren je eerst een beetje saai. Want hier is minder Krom, ruimte. ja. Dus je moet langzaam weer rekken. Maar goed, ik werd krek geopereerd. En toen kwam mijn maten van Cambuur jongens. Ja, en die Neem eens wat naam. Waar wie hem dat toen? Johan Abma, Robert Loontjes, Frank Berghuis, wie er volgens mij bij. En die kwam op ziekenbezoek. En ik werd krek geopereerd. Maar die kwam, maar een blomke, hartstikke prima. Een door chocola, ik prima. Ik prima. En wat boekjes werd wat neken vooral in stonden. En die hebben jaloeren bij me zitten. Maar als het begint te luid zien, dan gaan die bukspieren. Ja. Dus ik hier zo'n verschrikkelijke pine. Dus ik heb op een gegeven moment op knop druk. En het zijn de zusters van de jongens met je waai. Want ik red het net meer. Dus zo ging dat. Dus daarom heb ik een beetje ervaring met de lies. Ja. En die boekjes nog geholpen, merk je in het herstel? Nee. Net hopelijk Nee. herstel. Nee. Nee. Ik weet net dat ze nog de kei binnen zulke boekjes. Maar... Nou, dan maar voor Roelof en Fredje. Roelof? Oh, waarom? Nou, dat denk ik. Wat voest je trouwens van Jeremy van Mullum, de nieuwe man van Sparta? Onopvallend. Onopvallend. En in principe is dat voor een size denk ik wel goed. Maar dat is ook een beetje hetzelfde verhaal als Van Os. Die had al een skof geen 90 minuten spelen. Bij Sparta wie die heel tijd invallen. Dus dat is ook een die had het tiert nodig. De vraag is, nood verder de jong waarom komt, wat hij die tiert krijgt. Ja, want hij omschroot hemzelf een beetje als een stofzoeger, hè? Die de bal oppakt en dan inlevert bij de goede kleur. Ja. Maar ik heb voetbal in Sjoen, ik toch, nou dan is het Jemiele. Nee? Nee. Bos. Siemens? Eigen. Philips? Nee, Eigen eigen merk. merk Blokker. Ja, echt. Kun je nou iets goeds van hem herinneren? Nou, in ieder geval had hij de meeste meters roem van Cambuur. Data. We beginnen met Ja, data. we beginnen data. Ja, daar best ook gek op, weet ik. Ja, ben ik gek op. Dus, Nou, ik vind eigenlijk één ding, maar wat er positief is, als Van Mullum er op die site zit, dat betekent dat Van Kaam wat onvallender stinkt in. Dat vind ik dan wel een positieve ontwikkeling. Daardoor is hij wat meer belutsen en wat dichter bij de goal van de chinstand. Hoe denk je dat het middenveld eraan uitziet dan? Als verder de weer waarom is? Gaat Van Mullum dan
de Ja, ik bank. denk, nou is Eerst even, het probleem oplost. want van bereik je het naar je Krijg je het naar rechts. Ja. Want de boeten kan, dat zijn natuurlijk de probleemposities qua breedte bij Cambuur. Dus bereik je het naar rechts. Op de positie van Van der Water. Op de positie van Van der Water. En dan komen verder De Jong en Van Kamer op het middenveld. En dan Van Mullum op de zijs. Ik zat echt, want ik denk net dat Wiebe Kooistra toch al wat Nee. meer... Ja, jij hebt de kans krijgt. Waarom denk je dat? Had dat jet? Omdat Wiebe Kooistra belut zijn collega als de beste, als de interviews van mij jet. En Ja. der jest dat George Ulte zei Die dat wilde ze Wiebe gewoon Kooistra maximaal 3 keer die spelen kan. Hij is En nog waarom net- is dat eigenlijk? Nou, omdat hij gewoon fysiek nog net zij is. En we maar net vergeten, die jongen die het een reuzenstap maken. Die het eigenlijk de beloften het die oerslijn. De onderjongetje het die oerslijn. En die is voor de bij de eerste kaam. Die kent die intensiteit blijkbaar nog net hoor. Want hij is zontje hier en het heeft alles maar zijn leeftijd te krijgen. Krekzandje, ja. Ja, hij is kijk zontje inderdaad. Ja. Nou, Maar dan kan het eigenlijk in het eerste. 34. Nee, bij Heerenveen had ik toen een jontje. Jochentje. Toen heb ik een paar wedstrijden spelen. En, nou ja, goed, toen winde zoveel blessures toen weer aan de beurt. Ja. Maar nee, daarna ben ik op mijn 21ste naar Cambuur gegaan. Dus, Ah ja. Ja. Ja, goed, als je het fysiek net omkent, dan is het zo. Maar Want dat weer de reden Johan waarom Cruijff debuteerde op zijn 16 ik toch? Toen Joens het El scoorde Hilali was. erin. Ja, maar dat is... Je is nog weer bekoorst, daar vergelijk je maar maar Johan als Cruijff. het, nee, maar dan snapt ze het ook weer niet. Hè. Nee, als het goed genoeg is, dan speelt het. nee, maar die jongen die had natuurlijk wel, die mist wel wat basis. In trainingen en dat Ja. zul je met hem ook net vernielen. Nee. En ik denk dat ze, en dan komen we weer op data, dat het ik wel nuttig wezen kan. Daar is een jongen net door de kling, ja. Dat wie ik de reden dat El Hilali erin kwam. Want Ulte die zei, ik hier wie Bekoistra wil inbrengen kennen, niet in de 12e minuut. Maar dan hier ik zeker weten dat ik dus in de tweede helft weer wisselen moest. Want hij hier net onder de 90ste minuut volhouden. Nou moest hij ook nog een keer wisselen, omdat El Hilali er helemaal niet van bakte. Nee, maar die kamer in net op zijn eigen positie, toch? Dat is toch volle meer een jongen van op het middenveld achter de spits. En hij moest nou eens rechtsboeten opereren. Ja, maar dat is op dit stuit het plak werd hij een bekomer op rugtje maat, omdat hij toch de problemen, de communicatie gewoon nog net geschikt is om in het centrum te spelen. Oké. Nou ja, ik vind dat als het net je echte positie is, dan verniel je zijn jongen ook een beetje. Nou ja, weet ik net. Oké. Ja. Nou, dan Thomas Pol. Oh. Thomas Pol, Ja. de nieuwe man, de linksback, zeg maar, de nieuwe Bangura. Die wie vorig seizoen nog gewoon de verste linksback van Almere City. Maar die is daar uit het overtal spelen, wist je dat er waar? Ja, Ja, er een man die bij Heerenveen ooit zei, Cheryl Floranus, die zei, toen hij daar, wat is het, 5, 6 jaar spelen, toen hij die crack baas speelde bij Heerenveen. Ik ben goed genoeg voor de top 3 in Nederland. Ah, Dat zei, maar hij speelt nu als linksback bij Almere City. ja, wie als hij rechtsbenig is. Ja, dat is ook bijzonder, Dus hè? Thomas Pol is nou is voorbij, is passeerd, toch Sheriff Floranus, onder links, als linksback, toch een rechtsbenige Dat verdediger. zou ik kunnen afgeweest, toch? ja, ik vind dit wel wat weer een... Nee, maar ik vind het eigenlijk raar waarom die Thomas Pol, die wie gewoon een basisjongen ja, bij Maar Almere hoe oud City. is die? 23. Zit ik u te hollen. Nou ja, Maar hoe hij is had er dus, wel hij onderwijs? had dus het geduld net gewoon om de concurrentiestrijd om te gaan. Nee, en hij zei, Pastoor had hem aan tafel zitten en hij hier gewoon geen perspectief. Dus hij mocht voort. 22. 22. Pastoor vindt Sheriff Floranus beter als Thomas Pol. Ja. Hey, wacht eens eventjes, hebben we daar. Ja, is dit Sipke Hulshoff, de assistent van Oranje? Jazeker, goedemiddag. Goedemiddag, Sipke. Dus is in de auto, krijg waarom u Dublin. Ik ben correct bij Rome Dublin. Ik rijd nou correct Amsterdam uit. Ah, zo gezond. Hoe gaat het? Ja, het gaat goed. Het is sportief, jongen. In deze kwarte dagen 6 punten in mij nemen, dat is natuurlijk een heerlijk gevoel. Ja, zeker. Het Sipke Hulshoff effect. Ja. Zou dat het wezen? Denk het dat zou wel. mooi wezen, hè? Nou ja, wij zitten natuurlijk voor de buis dan zitten we de Sjen en we zorgen heel tijd in Ronald Koeman in beeld. Maar heel tijd zit er een man in hem te praten. En dat best ook. Er is net een minuut stil geweest. Nee, maar dan moest je direct nog wel even wat gebeuren. Hè? Ja. Want die aardig in evenwicht. Wie zie verrast nu op sommige punten wel een beetje. Hier op een hele veld. En dan mag je toch echt in oplossingen denken. En dat is natuurlijk de taak die we met z'n allen als technische staf aan. Ja, want het wie die idee om het hier in de tweede helft van systeem te wisselen? Nee, dat is het idee van de bondscoach. Oh, dat wie het idee van de bondscoach. En als dat was, zou je het nog net zo aan, denk ik. Nee, maar dat is het idee van de bondscoach. Oké. Dat is voor ons prima uitpakt. Ja. Ja. Hey, we hier kreeg Jan Sieriksma aan de telefoon. Ja. Die wie natuurlijk, Rolof, en wie hij er weer? De wie bij Boca Juniors. Bij Boca Juniors in de La Bombonera. Die omskreun die hele sfeer
als een soort van heksenketel. Hoe wie de sfeer, hoe zou de sfeer in Dublin omschreeuwen? Nou, die werken geweldig mooi. En zeker naar het volkslied. Hè. Ik weet dan het volkslied Jetta van Ieren. Ja. En die wilde soms toch een eerste mevrouw met een fantastische stem. En toen kwam het hele stadion los. Ik mag ook wel zeggen dat de night staat natuurlijk ook losging, maar het kwam ook nog iets een beetje door jezelf. Door de corner die wel vrij snel bijjoegen. Daarna het penalty moment. Dus ja, dat stadion die natuurlijk gelijk in vuur en vlam. En daar kon het al wel 50 toen wezen, die kon helemaal los. En dat is wel een hele mooie sportbeleving die land heerst. Ja, laten we vooropstellen dat we positief binnen. Je had 6 punten pakt en we willen net al te volle, het interview van Jeroen Stekelenburg en Wout Weghorst maar ook vergelijkje. Maar toch even over het begin van die wedstrijd. Hier kijk ik over. Je weet eigenlijk, zei jouw fotgas 1 op 1, alles op alles in de eerste 15 minuten. En dan begin je hem zelf zo slap, maar zo volle balverlies. Had je toch een verklaring ervoor hoe dat kan? Als je het doet, stelt je nou eigenlijk vragen die nog niet alleen de bondscoach beantwoordt. Ja. En dat is echt zijn taak. En dat zit net in mijn takenpakket. Maar dat volkslied weer mooi. Ja, het volkslied weer mooi. Maar ik zit natuurlijk dat wie steeds maar wie nam onnodig risico in de beginfase. Dat hier oorsmatten. En dat is wie in het probleem gelijk verlezen mat naar de helft van de tegenstander. Dat wie ik het idee. En dan hij is soms wel eens het. Dat ik krijgt even niet zo oorzuur pakt en dan je maar geluk had dat het in de eerste minuut gebeurt van de wedstrijd en net in de laatste minuut. Maar dan had je namelijk nog 90 plus om het om te draaien. En dat wie dan, als je naar de enige positieve van die single, dat het in de eerste minuut gebeurt. Ja, want Geert Jelle de Vries zit hier aan tafel en die zei ik van... Ja. In zijn tijd liep die lange bal op Jan Bruin. Dat ging je met volle vaker wel matten. Ja, nee, maar dan wie Geert Jelle ook wel hier van zijn kwaliteit, hè? Ja, de lange bal, ja, zeker. Hij knikt nou, hij knikt. Jazeker, maar wij hebben nog vroeger maar gevoetbald, hè? Dat weet je misschien net. Ja, nee. In de Friese jeugd, jazeker. In de Friese jeugd, ja. Geert Jelle ook naar Heerenveen en ik ook naar Cambuur. Dat die, toen weer van hier een fitje, fufje, hè? Mooie tien. Ja, we hebben mooi tien doen. En Dowie is dan, want Sipke, Dowie is verdedigende middenvelder of middenvelder en Dowie is verdediger? Ik ben verdedigende middenvelder, maar ik ben net van het niveau van Geert Jelle. Ja. Die wie een klasse beter dan ik weer. Ik moest het hebben van mijn karakter en ik moest heel hard werken. Nou, dat geldt voor mij, hè, maar... Ja, doe is nog vaardiger dan mij. Ik denk dat wij als enige maar onze groep zezen kennen dat wij kampioen van Nederland willen binnen. Dat wie nog nooit eerder gebeurt in Friesland. Nee, dat dus we moeten ik net al te bescheiden zijn. Vind ik ook net. Dat ben ik ook net. Kampioen bij de Friese selectie, hoe was dat dan? Waar staat toen dan? Dat besteedt net meer, dus dat weet ik nooit weer even na. Nee, dat klopt. Maar Sipke, ja? dat was detacheerd bij de KNVB door Feyenoord. Maar dan gist dus nou komst waarom uit Dublin en dan moest je het weer op 1908. Herst nog wel eens vrij? Nee, ik ben nu 2 dagen in Ljout. Maar en dan wil ik even lekker bij de familie wezen, maar mijn vrouw die werkt er ook gewoon. Dus mijn vrouw is gewoon aan het werk. En wat ik dan oppak is de voorbereiding voor Heerenveen. Maar dan komt het weekend spelen we in Heerenveen. En bij ons op de club steeds maar werkt het zo dat we een beetje om en om de analyse doen voor de tegenstander. En ik pak de analyse van Heerenveen. Dus daar kan ik mooi weer mee aan de slag. Ja, dus doos net op het trainingsveld te staan. In die zin heeft vrij kregen van Arne Slot om thuis Heerenveen te rijden. Mag ik het zo van Michel? We hadden wijsje wie voor u al een vrije dag. En inderdaad is het zo regelen dat ik dan een dag langer thuis bloe. Dan kan ik even lekker bij de familie wezen. En die vinden dat ook heel fijn natuurlijk dat ik even een paar dagen thuis ben. En dat vind ik zelf ook heel fijn dat je even weer in je eigen omgeving weer even wezen kunnen. Ja, want eventjes voor mij dan. Krijgt hoe dubbele dekking? Kreets, ja, nou het is een goede speler. Hè? Ja, het is de beste. En ik zie het wel een beetje zien ruimtes op het veld. Maar wie zullen deze week een plan bedenken maar om zeker hem te bestrijden. Ja. Is het dan Nieuwkoop, Petersen of Geertruida? Ik ga een weekend van Hoeswest, of ik ga een weekend net bij Feyenoord West. Dus dat zullen we aankomende toernooi bespreken. Ja, en ik heb Minnijs waarschijnlijk, want Sven van Beek is er weer bij, hè?
Maar zou er al een volledige wedstrijd spelen kunnen? Nou, dat vreeg ik aan Roelof, want Roelof heeft hem shooting grains. Ja, de stelling aan het begin van deze uitzending, die speletje maakt het zeer fijn dat ze hier rentree. En ik zei nee. Oh, helemaal geen minuten. Nou ja, dat bij de stelling maar ja of nee is het, dus ik kan nee zijn. Maar 100% zeker dat hij geen minuut maakt, dat weet ik net. Maar ik denk het net. Nee. Dat denk van net. Oké. Nou goed, in elk geval, Sip. Oh ja, nog één ding trouwens. Hesto, want Noppert die natuurlijk net op het doel. Nee. Ja, dan wil je natuurlijk bot teleurstellen. Eigenlijk mag Geert die vraag even stellen. Want? Oh. Wat Geert zou krijgt. Nou, ik denk dat het een politieke keuze is. Ik heb een conclusie eruit hellen. En dat is mijn persoonlijke mening. En ik weet zeker dat Sipke dat net beamen zal. Nee. Dus ik kan de vraag wel stellen. Nee, maar dat valt ja, zeker. daarmee beantwoord je hem ik al. Alleen nog, Sipke kan wel even mooi krijgen wat ik zijn heb. Ik heb hier rond tafel zijn van Gaal het van Noppert kozen. En daardoor het Koeman zoiets gewoon, dat is mijn eer te naai. Ik kies net van Noppert. En daar hoest er geen antwoord op te Jan. Er moest er zelfs geen antwoord op Jan. Nee. Maar ja, nou hier rond net tafel winnen ze bang van rugzaak van Koeman. En daar ben ik net bang voor. Nee, zeker net. De politieke keuze. Ja, maar überhaupt nog eventjes Sipke. Maakt het Noppert nog een kans om selecteerd te worden van Oranje? Nee, Ja, jongen, dan mag met de bondscoach bellen. En Ja, die, dat is die exact. antwoord op Jan. Hè? Ja, maar die naam net op. Dat heeft ik helemaal gelijk hoor. Die praat ik Ja, in vriend. ja. Die verstiert net. Heb het noem maar aan, Steven. Ja. Ja, nee. Hey, in elk Maar wat ik geval, al mee hoor, hebben we in ieder geval een fantastische Zo. week, jongen. zij is Met wel dat. mooie overwinningen en dat jouw de burger weer heel veel moet. Zo is dat. Sipke, een goeie veromreis naar Ljouwert. En geniet er nog even Ja, van. oké. En Ja, ik zoek zeker. toch maar dubbele dekking op Sarawitwan. Dat doen we. Oké. Oké. Hoi, hoi. De assistent van Oranje. Nou, toch mooi toch? Dat hij Ja, eventjes leuk. in de Hartstikke studio... het is inbellen toch, koers. Onderbruts, mooi. gewoon mijn hele betoog over Ivan Henstra. Ja, nou ja, goed. Ja. Ik vind dat we voor de assistent van Oranje maar we altijd plakmatch. Ja. Dan moet Henstra Nou, maar even aan de kant. misschien over een periode kom je hem er wel op waarom. Want misschien betitelt Roelof hem Ivan Henstra dan wel als de Johan Cruijff van Cambuur. Godsallemachtig, wat een Dus- domheid aan deze taal. hè. Ja, precies. Ongelooflijk. Doe dus bij Sven van Beek. Ik wie bij Sven Beek. Bij de oefenwedstrijdje in de FC Grains. Dat klopt. Hij maakt eens hier rentree. Corpus den Hoorn. Hij had 44 minuten spelen. En ze spelen 10 nog een oefenwedstrijdje in Heracles. Dan doet hij ook Is weer dat mooi. wel sissen? Ja, Heracles maakt wel sinds. Het is dan wel. Ik wou net vertellen waar het is. Nee. Ja, dan ben je Is altijd... besletten. wat ze maar dan... Ze zijn dan oost uit de lokale driehoek. We willen dat je misschien Nee, uit oké, de politie ja. of de burgemeester zei dat. Maar goed, het wie 1-0 voor Grains. Ja, En Grains is de noemerzoon van de KKD. Ja, 3 minuten voor 10 werd het dan nog 1-0. Het wie eigenlijk een beetje een gesapig potje. Wie heel heat daar toen ik al trouwens. En Jervin miste wel echt een heel soort. Saroui, Kajeta, dat de beste speler is voor Jervin. Kijk, dubbele dekking. Ja. Kijk, dubbele dekkingje in Die vijf. in Grace is net nedig, want die wie erbij. Nicolescu wie er net bij. Maar ik Ja, heb was die makkelijk net. beelden, jongen, Noppert net. dat wie gewoon training. Ja, dat kan Dat wie geen wedstrijd. Nee. Nee, maar het wie vooral mooi dat Sven van Beek weer Absoluut, Zullen we absoluut. eerst even jaren naar Sven van Beek? Hoe is hij in rentree? Ja, nou, Ik denk dat ik dat ook wel een paar keer heb aangegeven. Zeker voor deze blessure ook weer. Is dat ik bij de beste 3 van Nederland hoorde op mijn positie, vond ik. En dat kan ik ook gewoon zeggen. Ik denk dat ik een heel hoog niveau heb aangetikt. En ik denk dat ik misschien op dat moment ook wel weer klaar was voor een volgende stap. Maar ja, helaas. moet je weer opnieuw beginnen. Ja, tuurlijk. Maar ja, dat is inherent aan het leven. Je moet kijken en dealen met de dingen, situaties die op dat moment zijn. Ja, jij zegt ook, dat gaat mij lukken. Ja, dat gaat me ook zeker lukken. Ja, maar ja, zo zit ik ook in elkaar. En dat is denk ik ook de reden dat ik altijd weer erbovenop ben gekomen. Ja, hij is positief. Maar hij zou dus eigenlijk vast zijn blessure jedde hij bij de beste treien verdedigers van de Nederlandse Eredivisie. Ja. Alle tijden. Ja. Nee, op dat moment. Hij noemt zichzelf de Johan Cruijff van even. Nee. Nee, maar want waar ben je dan nog beter? Nou, als je in die tijd, daar wie Timber nog bij Ajax. Dus die wie natuurlijk beter. En ik denk dat hij dan, ik bedoel, dus, dat is een beetje van, ja, centrale verdediger, rechtbeniger. Dus een beetje in die categorie zie ik het dan maar een beetje. Ja, dat komt toch een beetje bij de onderkant van Feyenoord, bij een Geertruida of een, nou ja, ik weet eigenlijk net of Trauner nou. Hansko, misschien? Ja, Trauner of Hansko. Robin Prupper? Net beter van Twente? Nou, denk ik net. Nee? Maar goed, het Nee. is, Mees Hilgers? het is toch prachtig Nee, dat hij ik zo ben het goed net. in zijn vel zit dat hij dat wat te zeggen. Ja, Maar ik Hij weer goed in die periode. hij Ja. weer goed. Zeker. En ik vind dat hij wel wat onderschat wordt. Toen hij in januari van dit jaar blesseerd raakte daar in Waalwijk, had ik in het live commentaar, ik zei van, nou, dit kind Jervin wel eens het seizoenkostje, omdat ik vind dat hij zak cruciaal is in het spel van Jervin. In het trotdekken, in het onjagen, in het agressief wijzen, bij al die elementen die je nou wel een beetje missen. Met toch Tom Haaien bijvoorbeeld die rol
Die had hij sowieso al een beetje, ik wil een beetje oernam had van Sven van Beek, dat ik bezieken te dwal, maar dan ik wil een beetje eroverheen geet. Nou, dat zorgt dat ik wel soms wel wat ergernis in het overtal. Sven van Beek is daar gewoon heel erg belangrijk. Maar als hij aan zijn En werk komt, waar moet er dan uit? Van Ottelen? Ja, dat... Ik ben altijd fan van Ottelen. Nou, ik ben Van Ottelen onder de bal heel erg sterk. Nou, dan Onderbal? Hij ging onderbaltje in Go Ahead Eagles vreselijk de fout. Want hij wil haast elke wedstrijd zal Frank de Boer momentje hebben, wat zou het dan wel nemen. Wel dus een laconiek foutje had. Ja, nou, als het dan in bloot, kun je misschien nog eens een keer door de vingers zien, maar het ben wel vaker 2, 3, 4 foutjes. Nee, kies dan maar een wedstrijd waarin die meer dan 3. Maar komt hij er dan niet van Ottelen? Of dat denk ik wel. Dat denk ik wel. En ik ben ik wel benijd nog, ik denk het net, dat ze ooit nog wel eens nadenken hoe 4-3-2 of 3-4-2. Want daar hebben ze natuurlijk in het begin best wel succes mee gewoon. Ja, en dat willen ze dan zo net. Dat denk ik net, omdat ik in de kern waren van het beleidspast dat ze 4-3-3 spelen willen. Misschien wie dat wel de perfecte formatie was voor Hussein Ali, die maat. Ja, Hussein Ali, jongens. Ja, want Hussein Ali, die had de eerste prijs pakt. Kings Cup. De Kings Cup. Ja. Dus ik heb het even opzocht, dat is wel grappig. Maar heb ik het, dus ik denk van, ze moesten dan 4 wedstrijden, 4 teams binnen dat. En India. Ik heb een foto van hem zien. Grutte beker, echt zo'n soort van wereldbeker. Ja. Helemaal van goud, heel grut. Nou, grijnzen de Hussein Ali op de foto. Dus ik denk van, waar ben die orenland dan? Hè? Die het mooi doen. Want Irak is dan de winnaar. Nou ja, dat wie India. Eerste ronde, 12 in India, woen met penalties met 3-2. Oké. Nou, waar wie er nog meer bij? De finale? Ja, dat wie de host, hè? De thuisland, Thailand. En Libanon. Ik 2-2. En Libanon toch, of zo? Ja, maar ze spelen dan hele finale. Dus 2 wedstrijden spelen. De finale wonnen ze dan. Ik werd 2-2 en toen 3-2 naar penalties. Ja, Libanon, het Johnny Jansen trainer geweest. Dat wie net slechter. Nee, je zult gelijk het effect van Johnny Jansen in Libanon. Jan de Jonge zit er nou, hè? Ja, die zitten er. En vorig jaar Tajikistan won. Dus ja. Maar ik vind het een soort van Mickey Mouse Cup. Denk ik. Dat was een trouwens, woont toch Vietnam? Ja, toch niks. Is dat mooi? Hoe zijn Ali, mooie beker. Mooi beker, man. Maar ik wil nog wel even, waarom nou, je beginnen wat vluchtig heen en nou een wijziging van het systeem bij Heerenveen, maar ik denk dat er bij Heerenveen wel wat door de hoorn is. Nou ja, want ook zei dus van, hij helpt de Kriest, Kees van Wonderen, ja, maar ik wil er nog wel wat even hoe zezen. Ja, nou ja, ik zie er als boetenstander ik er nou. Alleen ik zie een hoop zagerijn in de ploeg. Een hoop zagerijn aan de kant. En ja, laat ik het maar op tafel gooien. Ik denk dat Kees van Wonderen net loopt in het systeem waar er nou mee voetballen moet. Nou ja, en als dat zo is... In het systeem, fjouwe treien. Ja, Heerenveen het Van Wonderen hellen. En dan weet je, dat is een verdedigende trainer. Die het... Wist net maar wie is? Ja, omdat ik hem hier nou, nee, maar dat is een... Maar zijn eerste pleidooi, ja. Ja, mijn pleidooi. Ik denk dat Van Wonderen een goede trainer is. Die chut vanuit zijn mogelijkheden van wat is de grootste kans om een wedstrijd te winnen. Net om het publiek te vermoeien, maar om een wedstrijd te winnen. Zo chut hij er nooit. Hij is bij Heerenveen gekomen, hij is begonnen met een soort verdedigers. En vervolgens komt er vanuit de club, vanuit het publiek en zeker vanuit hem, komt er vanuit de media, komt er een soort opmerkingen van ja, er is niks aan. Het is betonvoetbal. Ja, op een gegeven moment is hij oors voetbal gegaan. Toen is Saroui erbij kwam. Het wel wat makkelijker maken, want die zwaar het van vermaak. Maar hij voetbalt met 3 spitsen. En ze zijn heel kwetsbaar. En ik zie het nou wel gebeuren als hij de Christ Helly wil. Ja, ik denk net dat Heerenveen hem kwijt kan, want dat is te duur. Maar dat hij weer omvalt in een meer verdedigende speelstijl. Ja, en dat is zo 4-3-2 logisch wezen. Nou ja, daar had hij, dat is wel een beetje zijn manier, zat hij tegenstanders opvangen. Ja, en dan keer Van Beek, mooi van Ottelen en Bogniewicz. En hij aan de zijkant een Keulert van links. Ja, en dus Grutte Vreun, Hussein Ali, maar we hopen al je herhaal. Ik denk dat de kans Grutter maakt het op een soort punten. Maar dat de wedstrijden saai worden. Ja, ik denk net dat het gebeurt. En wordt dat accepteerd? Het wordt net geaccepteerd door de media, want Heerenveen dat met wedstrijden maar Saroui, als je die maar vaak nog de bal jouwen, ja, dan is het nooit saai. Nee, dat is nooit saai. Nou ja, Jos had natuurlijk Walemark, Hazelle en Saroui op links en Nicolaescu in de spits. Nou, dat is het ideale van jou treien. Op dat had ze nou investeerd in middenvelders in, maar Luc Brouwers er dan ook nog eens een keer bij. Dus hebben we op een middenveld eigenlijk 6 middenvelders, Eredivisie-waardige middenvelders die de spelen kinderen. Ik vind dat ze een goede ploeg hebben, hè? Tegenwoordig is. Dus ja. Ik denk net dat het gebeuren gebeurt. Ik net raar vind dat het wel gebeuren gaat in die zin. Nou, als je een trainer had die geen punten pakt, nee,
dan gaat er iets gebeuren. Dan kan het. Ja. Als Dan dat gebeurt, dan is het natuurlijk net achterin. uit. Want Heerenveen het Mai van Beek, 3 centrale verdedigers. Ja. Er zit niet het achter. Dus er is heel kwetsbaar als het met 3 centrale speling is. Ja. Of dan mast al een haaien bijvoorbeeld als een van die 3. Nou, die kende ik opstellen. dus niet Gebeurt spelen. ik vaak wel. Die zakken Ja, vooral hij bij is opbouwen. natuurlijk Tjen Feyenoord nog net bij. Laten we eens even rechts op de eerstkomende uitwedstrijd. Dat is Tjen Feyenoord. Ja. Zonder haaien. Ja, dat zult Tahiri en Brouwers. Maar nog en net Olsen. 4-3-2. Gewoon met jouw verdedigers. Ja, nee, 100%. Ja. Nee, Maar Walemark is nog zijn 4 net. Maar Nee. ik vind wel dat Geert een punt heeft. Want ik vind ze verdedigend echt zeer kwetsbaar. Ja, alleen nog, ik sloeg een beetje on op. Hij is een verdedigende trainer. En dat Kees van Wonder, ik wel eens zo. Hij zei, ja, ik heb eenmaal dat imago opgeplakt gekregen en ik kom daar nooit weer vanaf. Terwijl als je de cijfers erop nakijkt, ben ik het niet. Wat ik daarna zei, misschien is dat wel meer dichter bij de weerhiet. Dat hij voetbalt naar zijn mogelijkheden. En ik denk oprecht dat hij op dit moment, dat hij er net achter zit hoe zij voetballen. Je zult toch vrezen, Freetje? Ja. Sta jij achter je eigen speelwijze? Ja. Nou, dat denk ik dat hij wel ja zou. Hij zou het zeker ja, maar vervolgens komt er een verklaring en werd hij uitlooit van, we hebben het vroeger, ik was mooi maken, mijn trainer, toen heb ik Erik zitten. Wie dat toen? Die Boetelander volgens mij. Bij Heerenveen bedoel je? Bij Heerenveen, ja. Soljet? Of... Nee, daarna. Boetlands trainer, Soljet. wie het wel Boetlands trainer? Alderikering gewoon, Jans. Alderikering. Alderikering. Die hier toen ik een interview en het wie alle geweldig. En toen het ging heel slecht en liet er al je beelden zien wat geweldig weer. Ja. En toen zeiden we, die man is net eerlijk. Nee. Want hij vindt heus wel wat, maar hij had net te zeggen. Daar ben je bij Heerenveen letterlijk wel achterkomen. Daar ben je letter achterkomen. Maar goed, ik gun het. Ik gun net in dat het net goed gaat. Alleen ik ben er nou wel bang voor. Als het weer is wat ik denk. En hij voetbalt op een manier waar hij zelf net zo blij mee is. Dat het zijn weerslag ik weer op de spelers. Nou ja, als die 2 rode kaarten zus, er zit toch wel wat mis. Ja, ik kijk wel. En we willen zo graag geen Casey Beton. We willen Samba Kees. Ja, maar je kan net alles wollen. Hè? Je kan al je attractief voetbal en je wil vermaak in het stadion. Maar je wil ik eigenlijk dat ze om Europese plakken mooi doggen. Ja, misschien ken dat alle wel net. Maar daar zouden ze echt van. Ze hebben wel een goede selectie. Ik vind dat ze een goede selectie hebben. En bij deze selectie zo'n je wil mij wel matten om de play-offs Europees voetbal. Ja. 100%. Jongens, Achtste. wij gaan, want we gaan alweer op naar het eind. Nog even een overzichtje van Interlands. Oh, heel vlug heeft. Ja, Interland. Heel vlug. Ja. Nou, ik had safvol informatie. Ja, want er zijn een heel soort spelers van Heerenveen. Die hebben natuurlijk interlandverplichtingen hoorn. Hussein Ali hebben we wereldwijd behandelen. Waar hebben we nog meer hoorn? Saroui, die had zijn debuut maken voor het eerste van Noorwegen. En dat is natuurlijk lekker, hè? Want Heerenveen wil ooit een bedrag van 0 van hem krijgen. En als je de debuut maakt zien, het Noorse eerste overtal. Hij kwam in de 73e minuut in het field. En Assistje? een heerlijke assist op de 6-0. Ze wonnen nu eigenlijk maar 0 van Jordanië in de oefenwedstrijd. En ze waren 10 de jong in Georgië, Noorwegen. Dus ik ben benijd of hij dan, want Haaland speelde bijgelijks net, die zult in Georgië neem ik wel spelen als hij fit is. Of er dan een combinatie komt met Haaland en Saroui. Daar ben ik wel heel benijd mooi naar. mee. Ja. Nicolaescu, heeft hij nog mooi die in? Ja, zeker nog. Die doet nog altijd maar in de strijd om kwalificatie van het Europees voetbal. Ze wonnen al jaren van Polen, toen scoorde hij 2 keer. Speelde bij Moldavië. En hij speelde bij Moldavië. Nou, die hadden nooit een eindtoernooi hellen. Maar ze gaan nou woen 1-0 uit bij de Faroe-eilanden. Maar wel 1-0 woen. Oké. Ja. Kalsbak nog in actie kwam. Jong Noorwegen had hij nog is hij invallen, had hij scoort. Wie zo'n San Marino. Dus nou ja, dan kun je wel een keer scoren. Hè. Goed zo. Nou, hij staat trouwens wel eens, best wel eens uitkaam voor een vertegenwoordigend overtal van Oranje. Friese jeugd. Het Friese jeugd. En Ja. Nederlands kampioen. En Nederlands kampioen. Ja. Ja, maar ik denk van Jan Flappen, het is ooit een keer militair elftal, heeft hij mooi die in. Doe net? Nee, is want ook ik dienstwegeraar? ben ook uit voor het dienst. Oh ja? Ja. Oké, nou ja, pakken we toch weer mee in deze podcast. Vanwege die Liesk. Nee, vanwege een evenwichtstoornis die ik ooit hoorn heb. En ik zeg mijn kans om je daarop afkeuren te letten. Dus dat heb ik gepakt. Maar vervolgens wel lekker voetballen in de betaald voetbal in de Eredivisie. Zeker. Het kan allemaal, jongens. Ja. Jongens, ik heb te eindbesluit nog een paar overwegingen. Je mag er kiezen en we komen er net op waarom. Roelof, Van Beek of Van Ottelen? Van Beek. Van Beek. Andor, Yannick van Os of Daan Reiziger? Yannick van Os. En de laatste is van Geert Jelle. 5-3-2 of 4-3-3? 4-3-3. 4-3-3. Geert Jelle, maak je En dan maar een wedstrijd verliezen. En dan maar eens een keer verliezen. Dank dat is de weer is. Ik vond het leuk. Heren, on Nijwieken. Nijwieken, dan ben we er weer. Komt Geert van Thun nog haast weer waarom van vakantie? Ik heb dit keer geen foto's van hem zien, dus ik weet ook net of hij wel in de zinnen zitten had of iets. Maar het schijnt dat hij deze week weer omkomt. Oké, jongens, graag ons Nijwieken. Dag.